Ja, niet schrikken. Dit is de verlenging van Tafel Voetbal. We zijn live op YouTube, of in ieder geval op YouTube, als je het ziet. Heb je zin erin? Ik heb er weer zin in. Lekker, ik ook wel. We hadden het net al over het trainerschap bij MVV. De naam van Andries Jonker hebben we besproken. Maar wie moet het nou echt worden dan? Wie het moet worden, dat weet ik niet. Maar ik denk dat bij de kandidaten ook Roel Kouwmans gevoegd mag worden. Ja. De goede bekende daar. Van Bert van Marwijk. Van Bert ook, maar bij MVV wou ik zeggen. Het scheelt hun wat reiskosten. Dat is ook niet heel onbelangrijk voor MVV, denk ik. Dus ja. Is natuurlijk assistent geweest hè, bij landenteams. Saudi-Arabië met Van Marwijk mee. En Ja. Australië geloof ik ook. Hè? Ja. Jij zegt van dat is een geschikte vent ook. Roel is zeker een geschikte vent, een goede vent. Of het een goede trainer, hoofdtrainer is, ja, dat moet hij nog bewijzen. Ja, ja en Hofland... Ik vond hem laatst niet zo goed in die wedstrijd tegen FC de Rebellen. Deed hij ook mee bij Vivo. Ja. In Raar op dat geweldige veldje. Ja. Akkertje. Ja, Akkertje. precies. Heb jij nog suggesties? Of moet het toch gewoon Jonker voor het verhaal worden? Ja, Hofland heb ik ook al gehoord net. Ja. Die zal Kevin. ook weer genoemd worden. Die wil graag aan de bak. Hè, Die wil graag aan de bak, ja, precies. Hij heeft natuurlijk ook wel een beetje zijn blazoen moet hij op gaan poetsen. Hè? Toch wel een paar slagen gehad. Als Melchior nog daar was geweest, was hij aangesteld nu. Ja, Nu hij een paardenmeisje heeft, hè? Ja, dat klopt. Zomerstijden United. of als Ron Elzer er nog had rondgelopen, had hij ook voor de 17e keer interim Dan, kunnen had, worden. dan was hij Ronald doorgeschoven. Ja. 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 Ron Brandsteker. Draf- en renbaanvoetbal krijgen we dan hè, met Kevin Hofland. Ja? Ja, maar al die trainers die hebben En Melchior, denk ik, al die trainers hebben een charme natuurlijk. Hè. Als je Jonker haalt, dan heb je iemand met een beetje de en aanzien. Roel is inderdaad een jongen van 3 kilometer verder. Die natuurlijk ook heel veel ervaring heeft. Veel in het buitenland, veel in de zandbouw ook. Ik zei wel eens gekscherend, wat doe je eigenlijk bij Bert van Marwijk? En voordat hij kon antwoorden, zei ik de handdoekjes goed leggen bij het zwembad. Dus voor het geld hoeft hij het waarschijnlijk niet te doen. Maar hij zou dat waarschijnlijk als ambitie wel nastreven om hoofdtrainer te zijn. Ja. En zeker hier in de regio. Ja. En hetzelfde geldt voor Kevin Hofland. Letterlijk Ja. wat jij zegt over oppoetsen van de blazoen. Kan daar niet altijd iets aan doen, als we eerlijk zijn. Maar ja, je moet het natuurlijk ook geen 4 keer achter elkaar hebben. Want dan is het zo zoals het is. Hè. Ja. Van mij mag het een van die laatste 2 worden. Ja, Lekker een Limburgse jongen hier uit Ja. de buurt. Ja, Kevin is niet echt Limburgs, maar alhoewel. jawel. Ja, Heel Limburgs, tuurlijk. Kevin is ook wel Limburgs. Ja, Oh, zeg. ik denk, hij praat geen dialect, dan is het geen Limburg. maar Nee, tuurlijk wel. nee. Maar veel praten altijd gewoon een dialect tegen hem. Brunsum. Streeks tegen hem, dus verstaat dat Zullen we een keer de verlenging in het plat doen? Of niet? Ja, ik vind dat leuk. Ja. Dat interview. Ja, maar dat is niet als iemand erbij is. Dat is ook zo logisch. dan ga ik wel op de tribune zitten. Nee, Dat... dat... Toen ik moest reageren, of mocht reageren op het vertrek van Edwin, waren een paar mensen die schreven, wat dat je dat nu niet in het plat, wat dat je dan niet in het dialect, in het Limburgs of in het Maastrichts. Kunnen we een keer doen. Als we Limburgs Ja, aan ja. tafel hebben, dan gaan we hier gewoon Limburgs... Hebben we er eens onderzocht hoeveel Nederlandstaligen of lokaaltaligen kijken? Niet naar tafelvoetbal, geen idee. 90% zou wel Limburgs zijn, toch? Wat zegt hij allemaal? Ja, jullie haken af aan de overkant ondertussen, hè? Maar dit gaan we een keer doen. Ik vind het een leuk idee. Welk dialect ga je dan Limburgs spreken? of Maastricht? Ieder zijn eigen dialect. Eerst zijn dialect. Nee, ja, het wordt. Het moesten we dan, Kums. Ja. Jij verstaat het toch goed? Ik versta het zeker Het prima. wordt kostelijke televisie, ik zie het nu al voor. Jij Utrecht. Nog even, we hebben het over trainers gehad, maar en over blazoenen. Het blazoen voor Ronnie van Geneuden, hoe hangt dat erbij op dit moment? Ja, er gaan natuurlijk ook polls bij de supporters of bij de wat hardere Instagram-accounts. Dan kun je invullen hoe lang je denkt dat hij nog blijft zitten. Of, Maar vul jij dat dan ook in dan? Natuurlijk niet. Ja, dat weet je niet. Als je met mijn ogen knipperen, let op, natuurlijk niet. Oké. Als mensen knipperen met hun Maar ogen, dan vertel. bedoelen ze het tegenovergestelde. Hè? Ja. Nee, natuurlijk niet. Wat moet daar een ermee te maken? Nee, maar wat zeggen die polls? Of hoe lang die nog aanblijft? Kijk, die stemming die is er natuurlijk nu ook. Nu is de trainer geofferd. Nou, nu hebben ze gewonnen. Euforie. Maar op enig moment moet je wel een stijgende lijn zien. Maar ja, anders is de volgende aan de beurt. Ja, maar Hoe gaat dat nou eenmaal in het voetbal? Maar ik heb jullie ook allemaal wel horen zeggen, jullie, maar ook andere mensen die hier waren de afgelopen weken, dat die groep gewoon niet zo goed is. Dat is wel de verantwoordelijkheid Nee, dat van mag een wel duidelijk zijn, TD, toch? Nee, en vooral onsamenhangend. Ze hebben heel veel verdedigers en weer weinig aanvallers. Het is een heel... Balans, zeg je. balans is er totaal niet. Ik zag wel dat ze iemand van jouw lengte nu een 3-jarig contract hebben gegeven. Oh, dat is terecht. Tran. Len rechtsback. Mintran. Ja. Is je nog kleiner dan die aankoop van Roda? Ja, nou die lengte. Nisbet. Ja. 1,60. Ja. 1,60. Als back moet het nog kunnen als je klein bent, denk ik. 1,60 ben ik de grote vriendelijke Daar reus. staat ook een doeltje. Daar staat ook een doeltje waar hij op afwerkt. Oh, Heel klein doeltje. Ja. Waar die in kiept. Waar die in kiept.
Nee, maar goed, de trainer is de eerste aan de beurt. Vervolgens is er waarschijnlijk de technisch manager aan de beurt. Ja, je ziet het bij Twente, je ziet het bij meer clubs. Ja. Maar ja, laten we nou gewoon van het goede uitgaan. Als MVV wanneer MVV vanavond wint, sluiten ze aan, hè? 10e, 11e. Ja. Zo kun je er ook naar kijken. Ja, en als ze 6 keer in de beker winnen, speel je Europees. Dat is ook zo. De treffers uit. Ja, laten we eens kijken naar die bekerloting. Weet je dat nog? Jij zegt het al. Klote loting. Jij zegt het al, de treffers voor MVV. Hè? Dat is Theo wat Jansen, MVV hè, de treft. treffers. Ja. Hebben ze ooit van verloren. Ja. Met Jonker als coach. Oh, nou, dat is zeker wel helemaal rond. Nou, ik denk dat er 3 uitgaan. Ja? Ik denk dat VVV doorgaat. Ja. Kijk, VVV heeft perfect geloot. Die spelen Heerenveen thuis. Daar komt wat volk op af. Hè. Daar komt nog wat publiek op kun je af. nooit afgaan. En je kan nooit afgaan, maar je ligt wel uit die beker en je kan je concentreren op de competitie. Dat ook nog. Wat ik nog steeds raar vind, maar zo denken wel heel veel BVO's. Hè. Ja. Laat maar concentreren op die competitie. Had je gehoord wat die trainer van Go Ahead Eagles zei? Dat de competitie belangrijker was dan het Europa Cup verhaal, weet ik veel. Europa League. Hebben ze een jaar lang geknokt. Ja. Laten we zeggen, heel Ongelooflijk. lang, heel veel jaren geknokt om eindelijk een keer Europees te spelen. En dan doe je dat zo even af. Dat is heel apart. Maar dat zijn 3 absolute klote wedstrijden. Ja. Fortuna. Maar laat nou eens zien, want ik Ja, ging wat snel. Wil je nog een keer zien, het programma? Ja, dit zijn ze. Gemert tegen Fortuna. Capelle tegen Roda. Dat is 4e divisie Capelle. VVV tegen Heerenveen. En de treffers. Ja, toch Fortuna en Roda moet kunnen. Fortuna dus naar Gemert, hè? Gemert is wel... Nee, ja, Fortuna Gemert, ja. Ja. Maar Gemert is wel een beetje een internethit. Kijk maar eens even mee, want dit filmpje kwam een tijdje geleden voorbij op de socials. Ik heb vannacht gedroomd. Ik droomde dat ik voetbalde met een zwart-wit tenue aan. Ik droomde dat ik voetbalde voor Gemert. Was dat leuk? Nee, natuurlijk niet! Het is godverdomme een kutclub! Niemand wil voor Gemert voetballen! Het enige wat goed is in Gemert is een time-out. Vandaag gaan we zorgen dat die gasten de hele wedstrijd met een time-out kunnen gebruiken. Ik wil er niemand, maar ook niemand, een halve meter te weinig loopt. We hebben godverdomme iets goed te maken na vorige week. Waar winnen we? Waar winnen we? Waar winnen we? Ja, en de time-out, dat is een discotheek in Gemert. Maar ja, ik vond het wel leuk. Nou, de maar- laatste 3 seconden vond ik leuk. Een beetje Spartans. Hè? Heb jij ook met zo gestaan? Ja, hou op, jongen. Hey joh, ik dacht, heeft iemand de deur van paviljoen 3 open laten staan? Wat is dit? Ja. Nee, niet leuk? Nee? Nee. Oké. Maar dat is deze tijd. Hè. Nu stel voor dat je geen cameraatje hebt dat kan filmen, doet hij het niet. Dat is het verschil. Ja, nu Ja. zijn ze een TikTok-hit of whatever. Ja, Dat hebben ze gemaakt trouwens, een nieuwe wedstrijd. 5-0 geen idee. verloren. We zijn niet bij geweest. 5-0 verloren. We zullen het Ik heb ook opvragen. We gedroomd. komen er... heb je ook gedroomd? Ja. Waar heb je daarover gedroomd? Je ook een geel-zwart shirt speelde. Wat heb je toch gedaan? Dat ik met, Best wel lang zelfs. Nee, ik heb gedroomd dat ik met mijn heerlijke vrouw op het strand lag met Nicoletje. Ja. En ik draaide me net over haar heen om haar te kussen. Valt er een kokosnoot uit de boom op mijn kop. Pop, was ik wakker. Ja, wegdroom. Nou, Ik weet niet zo goed wat we hiermee moeten. Maar we Helemaal, gaan wel... helemaal niks, maar dat is dus net zo onnozel als wat ik Ja, net maar wij hebben wel aan jou Ja. gedacht. En jij zelf volgens mij ook wel een beetje. Kijk maar eens even mee. Tikkie terug. Zet de bal door Van Hoofddalen. Graaf. Graaf. Zo! Maurice Graaf. Die moesten we meetellen, deze goal. Het lijkt een beetje op die van Paulus, hè, van dit weekend. Alleen ik heb daar iets meer ruimte. Terwijl het een niveautje hoger was, moest er wel even bij zijn. Maar Laten we dat en net zo laden, ook laden in de wedstrijd en net zo beslissend. Ja, En kramp. Toch? Klein beetje. ik stond al 87 minuten op het veld. Hè. Wat was die dan? Leuk. Max Schuibers. Paulus die moest er volgens een half uur uitlopen daarna. Maar dat hebben ze jou bespaard, toch? Neem ik aan. Als je dat maar weet. Wij hoefden dat niet in onze ik tijd. zag dat Daewoo. Dat was wel het slechtste automerk wat je kon hebben, volgens mij. Had jij dan een auto van de club? Ik had een auto van de club en we dachten in eerste instantie dat zijn hele fantastische auto's. Alles erop en eraan. Korea, toch? Ja, Zuid-Korea. maar halverwege het seizoen vielen op weg naar Kerkrade vielen de koplampen spontaan uit mijn auto. En zulke dingen gebeurden er allemaal. Dat was heel snel toe voorbij. aan een Daewoo, maar niemand was toe aan een Daewoo. Tijden veranderen, ook bij Roda. We hebben het daar nu over die goal van jou, zo midden jaren 90. Maar ze hebben bij Roda hebben ze iets nieuws. Ze hebben nu bij Roda, hou je vast, herstelslippers.
Dus jongens lopen na de wedstrijd niet meer op schoenen rond. Wie heeft dat geïntroduceerd? Ja, wat denk je? Wie zou daarachter zitten? Wie zou daarachter kunnen zitten bij Roda? Ik denk zomaar dat Wim Dusseldorp dit bedacht heeft. Als het over schoeisel gaat, dan weten we waar we moeten zijn. Herstelslippers. Ja, het idee daarvan is dus als je op die slippers loopt na een wedstrijd of na een training, dat je voeten en je benen dan beter kunnen herstellen dan dat je gewoon de schoenen aantrekt. Ja, dan heb ik spijt dat ik altijd die hoge hakken aantrok na de wedstrijd. Ja, dus hij is bewegingswetenschap. Pach. Ja. Bewegingswetenschap Ja. heeft hij gestudeerd. Dus daar zal er wel verstand van hebben, toch? Ja. Maar hadden ze jou ook Welke wel- slippers hebben we het nu over? Dat zijn van die- Badslippers of Ja, dat zijn wel, Ux? ik heb ze gezien, het zijn wel van die vrij grote slippers ook. Wel, Ik kwam, als je daarmee over de snelweg Crocs. loopt, s'nachts dan zien ze je aankomen. ik kwam ze afgelopen vrijdagavond in Heerlen. In de kroeg kwam ik een hoop van die spelers van Roda nog tegen. Ja. Hoort goed. Ja? Ik dacht al, wat hebben die rare schoenen aan? Maar Op de dat zijn die slippers geweest Dat kan natuurlijk. natuurlijk allemaal. Wat herstellen ze dan? Ja, ja dat schijnt dan kun je beter herstellen. Dat is beter voor je voeten en beter voor je benen. En je moet je wel openstellen. Hè? Ja, oké. Misschien wil je ook een paar herstelslippers voor thuis hebben. Ja, als ze 20 centimeter hoog zijn, dan wil ik ze wel, ja. Oké. Het is ook een Champions League dit weekend. Of dit weekend, deze week moet ik zeggen. We hadden eigenlijk natuurlijk een beetje gehoopt op de matchup tussen Van Bommel en Vlekken. Maar het wordt dan alleen maar Vlekken tegen PSV. Nog gezien toevallig in de Bundesliga dit weekend Vlekken? Nee. Onder een cornertje door. Zag er niet zo heel goed uit. Nee. Je bent Scherpen nu aan het volgen. Ja, dat heeft niks met Limburg te maken. Ah, is wel een kandidaat misschien dan. Lijkt een beetje op zijn naam. Ja, Vlekken. Maar is wel een Duitse keeper, vind ik. Heeft het redelijk gedaan in Engeland. Scherp heb je het over nu. Of Vlekken. Ja, nee, Vlekken. Ik zag die Roefs weer keeper. Heb je die weer gezien? Ja, die stond daar een balletje tegen te Dat is houden. niet te geloven. De Roofs is on fire. Hij doet Sunderland. Mooi, hè? Sunderland till I die. Maar goed, jij was bij Vlekken. Ja, maar Vlekken moet wel even... Ja, ik vind Vlekken Verbrugge? niet Hebben we het ook nog? overtuigend, hoor. Nee, Hoe heet die jongen? Verbrugge? Brugge. Verbrugge zit ervoor. En dan heb je Roes nog erbij natuurlijk. Ja, Ja. Roefsie gaat het worden natuurlijk. Dat wordt de nummer 1. Ik denk dat Verbrugge gewoon Ja. nummer 1 blijft voorlopig. Ja, dat denk ik ook. Dat denk ik ook. Maar dan gaat Roefs wel Moet je waarschijnlijk een wel plekje opschuiven. Dan hoef je maar 1 foutje te maken en dan zit Roefs, Ja, vind ik het hoor. Maar gaan we Champions League kijken deze week? Hebben ze zin erin? Vind je het Tuurlijk. leuk? natuurlijk. Jazeker. Woensdag Leverkusen PSV dus bijvoorbeeld. Ik wens jullie veel plezier. Toch een beetje de Erik Meijer derby. Laten we Wat wel ga jij doen Ja. dan, Maurice? Ik wou naar de zon, maar Het schijnt te regenen. het schijnt ook te regenen. Er komt zo'n orkaan aan, hè? Nee, niet zo, dat is in Spanje. Dat is bij je, oké. Ja, maar ik, Maar moet ik nu voor de tweede keer in een maand zeggen dat een tafelvoetbalhuisanalist zeker niet op vakantie gaat de komende week? ik ga zeker niet op vakantie Nee. komen. Nee, is Nee. goed. Laten we dat even helder Ja, stellen. wilden we niet Hij gaat- afgeven. Hij gaat niet op vakantie. Nee, Nee. dat mag duidelijk zijn. Maar eerst de volgende week ook niet. En ook, Nee, oké. Laten we eens even de Eredivisie-stand erbij pakken. Nog één keer hoe het daar allemaal erbij staat met Feyenoord dat de koppositie heeft voor PSV en Ajax. En dan staan ze er toch weer bij, hè? NEC met al die Limburgers. Kijk toch even naar onze NEC gezel. Nou, vriend, vijand, haat-liefde verhouding, laten we het zo zeggen. Wordt het niet wel tijd dat Owaisa een keer voor Jong Oranje wordt opgeroepen? Ik misschien? denk dat dat hoog tijd wordt, ja. Zeker, ja, Ruben is natuurlijk bij Jong Oranje ook weggevallen. Dus we zitten, denk ik, wat minder ruim in de buitenspelers. En Owaisa is toch bezig aan een ijzersterk begin van het seizoen. En vorig jaar natuurlijk ook al een heel goed seizoen Ja. gedraaid. Dus ik denk dat hij die kans moet krijgen. Maar de vraag is natuurlijk altijd, wil hij dan voor Nederland of voor Marokko? ja, dan moeten ze niet te lang wachten in ieder geval, denk ik. Nee, exact. Want in Marokko zijn ze nog wel goed met soigneren. En dan trekken ze die spelers wat eerder die kant op. Kijk, ik Ik vind kijk- gewoon een hele goede voetballer. Ik krijg hem dat hij wel voor Nederland wil gaan spelen. Hij heeft ook bij onder 17 gespeeld hè, in het verleden. Ja, Dus ja. en eind deze week komen de Ja, maar- uitverkiezingen. Dus. Is wel heel mooi wat hij daar presteert. Hè. Ik hoop dat hij snel nog een keer hier aan... Houdt Ja, zich niet alleen klas, ja. staande, hij valt ook gewoon regelmatig op. Dat Ja. is wel knap hoor, ja. Ja. als je uit de KKD komt. Hij kijkt zelf uit naar vrijdag, Owaisa. Dus het zou zomaar kunnen dat hij Ja. erbij zit. En ik kijk weer uit naar de ingooien van Brian Lensen. Ja, daar wil ik nog iets over kwijt. Want, Ja, nou, hij gooit die bal in het gezicht van Wouter Goes, die hem de snelle ingooi wilde belemmeren. En ik heb die anekdote hier al eens verteld, maar dat is dus exact wat mij gebeurde toen ik nog een klein piepeltje was, 20 jaar. Toen ik snel wilde ingooien en John Veskes, die sprong ervoor en ik gooide hem ook in zijn gezicht. Veskes kreeg geel, maar ik kreeg rood. Toen direct rood, omdat ik hem die bal in het gezicht gooide. Dat had Brian dus ook kunnen gebeuren. En toen zei die elftalbegeleider in die tijd, Hai, die zei tegen mij van... Maurice, ga even met Veskes praten, dat hij mild is in, Oh ja, zijn zo ging het nog. in de verklaring die hij moest opstellen. Dus ik, als niets vermoeden, ik ga naar die Veskes toe. Niet wetende dat hij een hazenlip of zoiets heeft. Als een brede... Ja, zo'n centenbak had hij echt, hè? Ja. Dus die begint te praten, een beetje te lispelen. En
Ik zeg, heb ik dat gedaan? Ja, 4 wedstrijden schort. Dat hele wedstrijd. En wie was de scheidsrechter? Fred Sterk. Ja, vergeet ik ook nog. Fred Sterk. Sterk. Ja, wie weet Floot het nog. nooit Die was sterk, slecht. maar... Ja. Och, Fred Sterk, die was slecht. Ja. Ja. Was een even slecht als grote- die Ab Schuurmans vroeger met die lange Ja, haren. die die lange hippie. Was dus een cultfiguur. Ja. Dan had je toch fantastisch als echt naast Van Zwieten floot, of niet? Ja. Ja. Het is al vaker gezegd, hè, characters. Blankenstein, Van Zwieten, Jol, Ende, van de Ende. Persoonlijkheden. Ja, Luintje was ook leuk, was ook lachen. En uit Maria Hoop, Hoebe. Hoebe, Ook een hele goede scheids. Ja, Allemaal voor mijn tijd, maar ik geloof jullie meteen. Als je aardige, dat zegt. heel aardig vent ook. Hoebe, ja. Hadden we nog gewoon Limburgse grensrechters of Maastrichtse grensrechters. Maar nu hebben we, Gerheuts. we hebben nu wel Oh, een ja. Limburgse VAR natuurlijk. Hè? We hebben wel Pol nu. Dat is ook leuk, toch? Ja. Pol in de VAR-bus deze week weer ergens in Europa. Hugo Luit hadden we het ook nog. Jongens, Paul is een goed ventje. Ja. Hugo Luit, ja, met die zwarte haren. Ja. Hè? Laten we nog eens even naar het spoorboekje gaan kijken. Wat deze weekend moet je mij horen. Deze week en dit weekend nog allemaal komt. Vanavond dus Roda tegen Cambuur. Ja, en Jong PSV, MVV. Die wedstrijden zijn nu waarschijnlijk bezig terwijl u kijkt op YouTube. Morgen VVV tegen Den Bosch. En in het weekend dan ook weer een volledige speelronde die volgt. Een zware pot waar voor Roda tegen Willem II zijn, maar ze voor VVV ook. Hè, Ja, uit heel bij zwaar. Dordrecht. En MVV thuis tegen Eindhoven. En na die Misschien dat die trainer kan blijven in Maastricht weer. Maurice van Berne. Gewoon lekker daar houden, zeg je. Hij zit na bij die, Eindhoven na een die beetje 2 wedstrijden weet je wel hoe goed Roda echt ervoor staat. Als je Cambuur en Willem II achter elkaar hebt en je komt daar, laten we zeggen, ongeschonden uit. Ja, dan ben mag je je wel top 5. serieus gaan denken aan top 6. Hè? En Fortuna Volendam dit weekend, dat moet ook gewoon... Ja, daar moeten ze echt overheen rammen. Ja. Dat zijn Dus- de 3 punten die je moet pakken. Zeer was, ja. En dan staan ze weer... dan schuiven ze weer op in het klassement. hè. Nee, Dan gaan ze Volendam naar plek heeft enorm 7, 6. veel lengte. Die gasten achterin die zijn allemaal 1,95. Veerman 2,5 meter. Ja, maar Volendam uit en thuis is wel een verschil. Goed hè. verschil. Maar je hebt dus een soort vraag voor Ivan misschien. Waar gaat Fortuna eindigen dit seizoen? Wat denk je? Wat zie je voor je? 8e. Dat Hè? zou wel heel knap zijn toch, als dat lukt. Nou, ze zitten altijd een beetje tegenaan, hè, tegen die play-offs. En dan aan het eind lukt het net niet. En nu lukt het net wel. Maar dan moeten ze wel play-offs spelen deze keer natuurlijk. Ja, dan moeten ze wel zich ingeschreven hebben voor... Het nadeel is dan wel dat Buis dan zeker weggaat. Ja. ja, naar een hogere- naar een dat is sowieso hogere natuurlijk... echelon. Het zit er sowieso wel in toch, na dit seizoen. Ja. Maar goed, het is al ver weg. Zien we dat wel. Vriend van de show, Danny Buis. Binnenkort was er zeker een keer hier te gast. Ivar, dankjewel. En veel plezier met alle voetbal wat weer voorbij gaat komen deze Ja. week op de kanalen. Maurice, veel plezier met de vakantie die je niet gaat vieren de komende dagen. Geproduceerd, keurig. En jij bent er volgende week weer, toch? Ja? Ja. Oké. Er staat niks anders op. Wissel ik wel een paar keer van stoel zo. Ja? Mij hebben ze daar neergezet toen. Dat vond ik heel... Moeten wij, Ik zeg, dat is mijn vriend zijn plek. Ja, maar doen wij een heimansje? Moeten wij ook de tafelschikking een keer gaan omgooien? de dans. Ja? Muziekje om mee te beginnen? Nou. Sluit maar af, Sam. Ik zou zeggen, kijk volgende week. Dit was Staven Voetbal. Volgende week zijn we er weer. Dus graag tot dan.